Windmolens is natuurlijk geen innovatieve technologie. De komende jaren zul je zien dat er nieuwe technologie, nieuwe innovaties komen op het terrein van lichttechnologie en zonne-energie. En dan zitten wij straks opgeschreept met duizenden molens in de zee, terwijl er nieuwe technologie is die A, moderner is, efficiënter, meer rendement en goedkoper. Ja, dan zullen de mensen die dat energieakkoord hebben gesloten zullen zeggen, we moeten nu aan de slag. We kunnen niet meer wachten, ja, niet weer vijf jaar wachten, want Nederland loopt als we achter. Nou, we lopen wel achter, maar dan moet je het anders aanpakken, wat ook goed voor je economie is. Als je nu kijkt waar we heel goed kunnen scoren, en dat weten de mensen van het energieakkoord ook, we kunnen heel snel scoren met energiebesparing. In fabrieken, in huizen, in kantoorgebouwen. Dat levert ongelooflijk veel besparing op en tegelijkertijd stimuleert je economie. Want dat betekent bouwvastgoedwerk, timmerlui, kortom, een geweldige stimulans ook voor de groei van Nederland. En dat hadden ze moeten doen. Al die mensen die dat akkoord hebben ondertekend, van Milieudefensie, Greenpeace tot Shell, noem maar op, iedereen heeft dat ondertekend, die zijn toch niet gek? Nee, ze zijn helemaal niet gek. Die zijn gewoon verstandig en handig. Die hebben het goed gespeeld. Want iedereen heeft wat gekregen, anders had je niks gehad. Als je weggelopen had, had je niks gekregen. Dus iedereen is zo lang mogelijk blijven zitten. En ik begrijp het wel. En er ligt een akkoord, vlees of vis, waar Nederland niks aan heeft. En wat moet het parlement dan nu doen volgens u? Een goed debat voeren en rekensommen laten maken. Vooral rekensommen laten maken. Wat voor rekensommen? Alles laten doorrekenen, op de cent nauwkeurig. Normaal rekenen we alles door. Wat betekent het voor onze economie? Wat betekent het voor de werkgelegenheid? Wat betekent het voor het milieu? Wat betekent het voor de horizonvervuiling? Wat betekent het voor toerisme? Mooie rekensommen. En daar gaan we over debatteren. En dan sneuvelt het. En we krijgen nog statenverkiezingen. Ik moet al zien welke partij gaat volhouden in de provincies als ze voor windmolens zijn. Heel veel partijen krijgen pijn in de buik ervan. Nu al. En bovendien slecht voor Nederland.